Nou ja, en dan viest je nog wel eens wat in het oor, hè. Sjug. Dat is een wasstang, een ouderwetse wasstang. En die hak een keer kort van in, daar joeg ik een dubbeltje varen. Maar wasstangen, wat dienen ze daar vroeger mij? Vroeger, de vrouwen die kookten de was uit. In tobben. En dan moest die was, dat weer natuurlijk heet. Dan kon zij die was en natuurlijk met de handen het uithelden. Dat dienen ze mij in tangen. En hoeveel heb je er lezen dan? Nou, dan lezen nog een paar duizend. Maar goed, daar vinden wij wel een liefhebber van. Wij binnen in januari begonnen, hè. Maar de verhuizing? Ja, met de verhuizing. Dus we zijn al 3,5 maand bezig. En de kerst zien dat er wat uit is. Ja, gaat wat vlot? Oh, houdt net oor. Van de eerste serie naar beneden. Nou, hoe gaat het met de verhuizerij? Best. Hoop jou, maar ja, we zetten in op een jaar, maar als ik zo maar heen zie, dan komt het ook wel eens 1,5 jaar duren. Oh, net te hoog, hè? Nou, zo zit het erin. Zaad, de plak. Helemaal de plak. Nou, hij een stukken grote pan, groot, vol spul. En dat moet allemaal de Celsius waar in het broekje hem zal iets autootje van. Ja. Nou ja, kijk, het makkelijkste is als ze elke keer een pallet daarheen gaat, dan kan ze het meteen opruimen. En als je een vrachtwagen neemt, dan krijg je 10 pallets, nou en dan komen ze erin om. Maar kijk, ze hebben daar ook klanten, dus ja, dat moet ook allemaal even geholpen worden. Dus het moet er allemaal even tussendoor, hè. Dus daarom doen we het even met het kleine autootje. En dat gaat best? Ja, dat gaat hartstikke goed. Het gaat niet hard, maar wij hopen het met een jaar of 2 jaar te leven. Ja. Nou, ik vind de andere kant is veel makkelijker. Ja? Ja, want hier hoeven de trappen niet meer op en hier waar je altijd aan de trap lopen. Het is allemaal wat makkelijker. Het is wat efficiënter. Wat efficiënter, juist. Ben je hier nou nog vaak? Nou, jij net. Maar kijk, wij zijn op de andere kant, hè. Ik ga hier eigenlijk niks met de ziekje. In het begin had me dat wel zeer dient, dat begreep ze natuurlijk wel, maar alles went, hè. Ik ben nou Safir dat ik denk, nou ja, in wezen hebben we een goed besluit genomen. Ja? Om je waar te gaan, ja natuurlijk. Dan moeten jullie er wel even op denken, want die ben allemaal op- en afstapjes, dat jullie je nek hier niet breken, hè. En dit moet allemaal nog leeg? Dit maakt alleen nog leeg, ja. Ja, en je leidt naar wel wat, hè. Van de morgen, kijk nog even naar de gang, hè. Moest ik wat ziekje, nou, dan vies weer van alles, hè. Dan komt alles bij boppen, hè. Dan denk ik, oh god, dat leidt er echt, nou ja, dat weer dat. Oeh ja, dat had ik toen gekocht. Ja, dat had ik in een partijtje opgekocht. Ja, dat zou ik dan al even lezen natuurlijk, hè. Kijk, dat is natuurlijk wel leuk. Voor jou is het ben ik. Dus, nou ja, dan kan ik nog heel tijd, dan kijk ik nog heel tijd mee. Dus, ja. Je bent al heel veel bezig op jou, want je bent een mooi pensioen, hè? Is dat zo? Oh, dat wist ik net. Nee, maar goed, je moet er gewoon plezier hebben in je werk en daar gaat het om. Ik zei je moet er nou dingen doen die je leuk vindt. En kijk, zwieren dingen doe ik niet mee. Die liet ik leven, dat liet ik helemaal horen. Maar normale dingen vind ik leuk. En mijn klanten omgaan vind ik leuk. En dat doe ik natuurlijk net vol mee, want achter de balie stinkt niet meer. Dat is al je oor, hè. En ik kan het op de andere kant ook niet vinden, hè. Dus, Nee? ik kan het niet vinden, dus. Maar jij nog was tijd? Ja, in wezen weet ik je natuurlijk precies waar alles leidt.
En bijvoorbeeld die laatste die hiek nou even iepen, maar die zitten alle hier vol. Hè? En het maakt er alle hier uit en het maakt de bovenkant alle hier met de plak. Hè? Dus, Als de pan aast leeg binnen, wat geeft dwangen de pan? Daar liet ik me nog net hoe uit. Liet ik het samen even zeggen. Wij weten eigenlijk nog net precies wat we matten. Dus wij blijven nog even rustig. Maar het moet eerst leeg, we moeten het gewoon eerst leeg hebben. Eerder kennen we toch niks. Dus als het leeg is, dan zullen we weer verder. Het is net zo dat je hem hier de pan verkeert en dan worden hier allemaal nee. appartementen gebouwd. Wij verkepen het net. Het is uw eigen en het bloedt ook uw eigen. En dan zullen we wel wat we ermee maken. Hè? En dat komt al heel goed. Dus rustig blijven. Hè? Want ik kan me goed vaststellen dat heel veel mensen wel hier wennen willen op dit plak. Het is een prachtige locatie. Het uitzicht is prachtig. Hè, de zicht op het dik uit en het water en de bergen. En aan de achterkant ook de Oudehouw. En ja, het is, Nou, appartementen daarin succes. ja, maar wij horen dat nog even varks. Misschien komt het wel klaar. Hè? Nou, succes met de verhuizing. Ja, dankjewel. Hè? Nou, goeie hè? Ja, hoi. Goeie. Ik zal de door tegen van, maar dan ging ik naar de andere kant. Ja? Nou. En dan doen we hem nou op slot. Hè?